Honderden mensen proberen Dordrecht en onze regio iedere dag zo schoon mogelijk te houden. Ze werken bij HVC. Maar wie zijn deze afvalcoaches, chauffeurs, teamleiders en opruimers? RTV Dordrecht ontdekt de verhalen van de medewerkers in de serie Mee met HVC. Met vandaag Mike Koppens, die werkt op de plek waar al het plastic afval uit de Drechtsteden naartoe gaat. Mike, wat gaat er nu als eerste gebeuren als je hier binnenkomt? Het voertuig wordt gewogen, het afval wordt ingewogen en dan gaan we zo meteen de auto parkeren. Dan krijgt hij signaal om naar binnen te rijden, dan gaan we de vracht storten. En dan wordt hij uitgesorteerd en gekeurd. En als de auto leeg is, gaat hij weer op de andere weegbrug en dan wordt hij uitgewogen. Dus heb je het gewicht van de vracht in het systeem staan. De wagens met plastic afval rijden deze grote hal binnen en dan kan het storten en sorteren beginnen. Wat ik als eerste denk, wat een ontzettend grote hoeveelheid. Ja, dat is flink. We persen natuurlijk ook samen, ja, om zoveel mogelijk erin te krijgen. Meestal lukt. Wat gaat er nu precies gebeuren? Nu trekken we met de sorteerkraan de vracht uit elkaar. En dan gaan we beoordelen of dat die voldoet aan de acceptatievoorwaarden. Wat is jouw eerste indruk? Ja, de eerste indruk is goed. Ik zie niet echt dingen ertussen liggen die heel erg afwijken. Ik zie wat papier liggen. Maar niet echt rare dingen. Maar dat kan zomaar ineens anders worden als we de lading uit elkaar trekken. Er ligt hier een slipper, is dat plastic? Nee, dat is geen plastic. Dus die mag zo ergens anders heen? Niet het plastic wat erin zou moeten zitten. Dus die gaat zo ergens anders heen? Ja, deze halen we eruit, of in ieder geval als we het eruit kunnen halen, dan gaat het gewoon met restafval. En dat is eigenlijk met alle verontreinigingen die erin zitten, die we tegenkomen, die halen we eruit. En die worden dan ook in een restafvalcontainer gedeponeerd. Een medewerker schrijft op hoeveel procent van het plastic door kan naar de eindverwerker. Bij deze vracht is dat 95%. Maar er zitten ook ladingen tussen waarvan maar 40% goedgekeurd wordt. Het plastic gaat vervolgens in containers onze regio weer uit. En die vervoeren we dan naar eindverwerker. Er zitten een aantal in Nederland. En dan gaat het over een sorteerlijn. En dan halen ze eigenlijk alle stroom uit elkaar. Om het dan daarna echt goed te kunnen recyclen. Ja, we hebben in ieder geval de voorsortering al gedaan. Dus het zou voor het grootste deel recyclebaar moeten zijn. Ja, daar gaan we ook altijd van uit. En dan maken ze van die stroom weer nieuwe producten. En dat is eigenlijk ons doel. Dus dit is eigenlijk, gaat het na die verwerker dan nog ergens heen of gaat daar gebeurt ja, daar ook daarna gaat het plastic weer naar de plasticverwerker, metaal en metaalverwerker. En zo heb je nog een heel stuk erachter. Totdat een nieuw product is. En dan maak je dus van afval een nieuw product. En dan is de cirkel rond, zou ik maar zeggen. Dus precies, wat dat betreft wel eigenlijk is deze hal op de op twee na laatste route in dat proces. Ja. Dus wij zorgen voor de kwaliteit en de fabriek voor de eindproducten. En de eindproducten voor het nieuwe product en dan is het cirkel rond.